Steekie winkie. Oh. Oh. Oh, doet ze zo. Oh, echt? Oh. Is het lekker? Ja, zak je erbij. Ja, dat is... de bovenkant. Goeie dij. Een nije dij. En hij vlag. Een nije vlag. Ja, we hadden het kraampje in ook zelf eindelijk. Heid en zaken hadden het kraampje in ook zelf. Let eens je zaken, wat zit er al hier onder? Deze, en er zit bordjes op. Daar kun je met kriet naar opzetten hoe duur het is. Ja, en die hiertjes zeg ik echt nog. Ja, daar kun je het op schreeuwen, hé. Dus zeg ik nog 100 euro. Al de raast. Het duur. Hier. En zaken. Wie is de duur weer van het eerste squallen was? Ja. Ja, vind je het leuk? Ja. Mooi. Wat hebben we al hier bij Dijn hoor? Ook hetzelfde. Hetzelfde? En peesviering. Ja, ik zou het zeggen. Men mocht ik nog even op squallen komen. In een peeskaviering, hè? Ja. Hier in zo'n mooie soort speurtocht. Mijn QR-code. En dan kregen we al hier filmpjes te zien. En dan uiteindelijk, als het alle letters beeld begint, wat stier er dan? Wist dat nog? Jezus leeft. Jezus leeft, stier er dan, hè? En toen zong je hem nog een mooi veske. En toen mochten we weer naar huis. Hast toen poepie die in heel lang? Papa. Ja, dat dacht ik al. Ik denk, wat roekoe. Maar is nog het uit? Waar best? Waar best? Ik kan er maar die vieze kont omrennen, blauwe hei. Hast je poept? Oh nee. Oh nee. Je beter. Nou, ik zal eerst heel even een keer naar Konja. Dat stinkt. En wat doen we dan meidjeszaak, Thomas? Taart. En wat? En wat? Een lekkere kwark. Dat we het spul even klaarzacht. Want hier zagen al heel lang zin in, maar het eten hield het net zo best. Maar nou wel hè, dus we zijn tiert voor kwarktiert, dan Ja. Kwarktiert? Kwarktaart. Ja, het is kwarktiert. Ja. Kwarktaarttiert. Ja, skinnenkont. Skinnenkont. Nee, het is wel niet. Skinnenkont. Steekie winkie. Oh, lezen bij de bench. Ik heb deze er al in hier. Ja, heb mij maar even share. Kwark. Ja. Gaan we. Slagroom. Ja. Ga weg. Boter. Ja. Ga weg. Wetter. Hoeveel? 200 milliliter. Dus die pot in daar. Oh, wie vind je het belangrijkste? Waar maakt het in? De kom. Ja, maar waar maakt de taart aan in? Oh, de In taart. vorm. En wie maakt denk ik nog een stielpantje van de boetersmel. Nou, maar wij wel lezen together, zaak. Want het is nooit lezen, dus leg. Leg het bijgesloten velletje bakpapier over de springvormboot. Dat een lang woord. Springvormboot. Nou, maar we dat eerst. Zullen we die al hier in zetten? Ja. Zit dat doet denk wel wat op. Oh zo. Bodemmix. Dit is van de bodem. En dit is taartmix. Taartmix, oké. Duidelijk. En wat zit er nog meer in? Ja, dat is correct lezen, toch? Ja. Ja. Lees hem maar op. Zo, dan dus die erop. Ja, zit het er goed omheen? Ja. Maar Tieten. Die kant op. Drukken, drukken. Ja! Ja, hartstikke stier. Zit dat zo goed? Ja. Vingergisa. Tonk. Oké, en dan? Melt 60 gram boter in een pannetje. Zet ik het in een lietse stukje wel, dan smelt het wat sneller, hè? Maak ik het erin doen? Ja, wist. Met een gas even. Zal ik een beetje drinken in jou? Oh jongens, je moet er even zien. Begint het te raam? Dat is leuk. Dat is zo mooi uit, jongen. Ik ga nog wel zeggen. Wat aan ongeveer gewoon in de koelkast, hè? Ik heb net voor het opeten. Nee. Dat is altijd wel jammer, hè? Altijd, ik maak altijd die dingetjes als slikje. Ja, doe maar staan lekker die dingetjes als slik. Dat is het En lekkerste. dildo misschien in Oh, dat leeft me niet. je raam, hoor.
Ja, mem had hem op de hits te staan. Raadt het snelst. En mijn handbaand. Oh, dat mag me. Wat een beetje zak. Ja. Maar ze zien een mooie kleur laten het zaken maken natuurlijk wel. Dat is mooi. Daar is een Hollywood die en dus is een nog mooier kleur, joh. Een zin en dan eigenlijk wat de vat eruit, hè, zak. Ja, dus is een nog mooier kleur. Heel mooi, hè? Prachtig maken. Beetje glas en lood. Ja, dat is het. Alles is raad, jongens. Ja, nog. Nou, dan maar eens verder lezen. Wat maken we nou? Neem het pannetje van het vuur en roer de inhoud van het zakje. Dat is die, hè? Van de bodemmix. Maar we hebben een skierre, hè? Klasse, jongen. Topper. Ja? Ja. Hebben we net aaien nodig, hè? Nou, hoe jij nou niet? Nee, de zwarte taart net. Ietsje bij de kantjes los. Ja, zie er zit nog wel wat boter. Dan komt het al met het mooi hier kluut aan en dan kunnen we dat verdelen over de bodem. Ja. Nou, dat is toch heel goed hier, jongen. Zo jongens, het werd al een beetje een kluut. En hoe wordt dat boter er nemen? Ja. Roept zo lekker, vis net. Ja, die boven. Heerlijk, lekker met koekjes. Het is een beetje een koekjebodem, hè? Ja. Ja, ik was hier maken met bestonjebodem. Dat vind ik lekker. Ja, dat voelt lekker. Maar dat hoor ik eerst. Ja. Die mensen het net een tak. Dat is een zakenje. Zo shit, wat zaken kan je doen? Een stuk sket. Lekker. Doe het maar niet. Zo. Kijk, ik luister nog niet. Zet er wat bij de randjes, zie je dat? Alles erin. Hele bodem bedekken. Ja, maar zie je hoe mooi. Tje. En we dekken voor het hut even. Ja. En dan kun je aansnijden in de koelkast. Ze hebben even een plakje maïs in de koelkast. Dat eraan steken. Ja, dit is wel heel leuk, heel dan. Lukt het samen? Doe nog, Clea. Dus hier had ik met de randje een beetje dwang, want die wordt wel goed steken. Dan had het toch heel goed verdeeld, hè? Zie je ze dan een beetje een bultje. Ja. Nog even een keer zelf die maatje heel en zie je met de helpen. Nou, de bodem. Je zaak, ik kan dit wel in met hier een mooi plakje maken. Wat wil je? Oh, dus toen leven grut. Ho, krijg eens ontdekt. Leven grutte broer. Oh, is het lekker wifi, wasje? Denk op Poes, want die zit er op de azen. Hij had Poes hem aan. Ja, zit het erin? Top. Nou, dan maar we verder lezen. Doe 30, Nee. 300 milliliter water op Kamertemperatuur. Nou, dat had men wel. Dus die mag 10 in de kom. min 20 graden. 10 tot 20 graden. Die. Doe die maar in de kom. Warmt in en de. Waar moet ik in? In de kom. Men had een stem, kom, men had plastic, kom eens nog bij de geitjes heen. Ja. Nou ja, je hebt er aan wel wat mal, denk ik, maar. De kwark. Als je met hier een skille lepel. Maak ik dat erin? Ja, wist. Oeh, is kwart dat maatje. Dus doe maar eens het meeste eraan, hè? Ga eens binnen gaan, denk ik. Maar ik heb er wel planten, denk ik, gaan we het om mijn hollen, hé. Oh, dit ziet er wel lekker uit. Gaan we alles? Ja, haast. En dan de rest die ik als wel. Kwark gaan we erin. En de slagroom. Net mijn verse taartmix hier. Maar waar niet broeken. Maar dit erbij. Voorzichtig hitten. Alles maar wel. Met al lekker smoetsige bende. Wetter gaan we erin. Kwark gaan we erin. Slagroom. En meng dit met de mix met de goud dus op de laagste stand. Maar wees op de leegste Dat stand. doe ik wel. Best. Als je weet, dan kan je een doekje erboven. Wow, alle bubbels, jongens. Lekker. Die komen onder de spetters, de klima jongen in de wacht. Help. Nou, Machine. Ik zit eronder. Machine.
Nee, we gaan een doekje door en een jasje kan we in de was. Hindert helemaal niks. Voeg de taartmix toe en meng het mengsel met de mixer op de laagste stand. En? In 1 minuut. Dat kiwi. Wat dat roos. Ja, dan moest er een hierbij kwart dat, hoor. Dit is roos in spul. Dit is roos. Oh, daar komt het. Oh, voetje. Hendrix. Ja, was het? Oh, was het een trouwen? Wat vervelend. Was het een trouwen? Dit is wel goed. Helemaal goed. Oh, dat is helemaal mooi roze zaken. Ja. Moet ik de kantje los? Lekker. Wow. Nou, zit er ook goed in, zaak. Even zaken. En even heel dat. Tje. Maar wel lekker opeten. Zit daaronder. Dat is een stukje hierbij. Kabeltjes, kind. Jongen, het had je flink spetter op dat zaken, Thomas. Ja. Oh, doet ze zo. Oh, echt? Oh. Is het lekker? Ja, zeg ik het. Ja, dit is weer net helemaal de bedoeling, maar het is wel slim. Steek het taartmengsel over de bodem. Oeh, dan maken we de bodem bij, hoor. Maar ze vorm even pakken uit de koelkast. Nou, dat morgen een beetje skin. Hebben we alles even Dit helemaal. nog? Ja, even een lepel. Oh, was toch één aan de kant. Met mijn lepel. Een lepel. Oh, hier een beetje helemaal. Ja. Oh, zaken, super. Oh, ik krijg nog wel zin in. Is hem nog aardig? Jawel. Mooi. Ik ben net lang heen. Zo snel. Nou, zet maar wel. Zo. Ja? Nou, luister nog even die biscappen. Zo'n beetje erop, heel erg vooruit. Met de mensen eruit. Oh. Zo. Nou, dan moet het al hier mooi riocht. Mooi vlak. Ja, een mooi vlak maatje. Troost het naar de ronde taak. Zo. Ja. Zo, dan komt het oren mooi bij de randjes. Perfect. Oh, eerst eens in de koelkast. Meneer Fred zag. Wat denk je? Gaat 3 weken met eten. Riocht daar. Nou, dan maar even lezen hoe lang het er in de koeling moet zaken. Hier, late taart. 2. En een half uur. 12 heel uur. Het is nou een kwartier voor draaien. Een kwartier of 4. Ik heb misschien wel als toetje gaan, joh, naar het eten. Ja. Dat is een strak plan. Dat gaan we ervan. Nou, je doet dit maar lekker op, vriend. Als je hem de laatste band even oprijden. Heerlijk. Zie als je dan hard op de zaken krijgt. Ze draaide die kant op, dus zij zei Oh, mem dat blijft. Zo. Oeh, lekker. Nou, ik zet het spul even op, Romje. En dan mag het wel een hele uur wacht zitten, net alles. Nou, alles weer aardig op kant. En dit zit je natuurlijk hartstikke leuk, maar dat zinnig me net helemaal. Het wordt nog wel even voordat de opnames binnen, dus ik denk dat ik het maar even naar de waterskamer zet. En daar even een beetje een leuk hoekje maatje, dat ze er wel mee badje kunnen, want dat vinden ze wel heel leuk. En dan is het hier een beetje in de hoes weer wat minder rommelig. Dus ik zal daar even een plakje creëren dat ze daar mooi broeken kunnen tot de clip is. Weet je wat? Nou, dan ben ik het in de hoes in ieder geval even kwijt. En dan kies de toch mooi met bordje. Hé, Jero? Ja. Dus ja, zullen we hem hier daar zetten? Dan kun je hierin doen. Ja, dus van daarin. En dan die naar beneden. Ja, en dan op die.
je een muntje? Oh, is dat een muntje? Noem je maar in. Ja? En dan die naar beneden drukken. En dan maar die drukken. Die. Oh, daar ben ze weer. Ja, die middelste nog, die. Yes. En als ze er weer uit was, moest je op die drukken. Die tweede. Oh, dan komen ze... Oh, dat kan echt. Dan komen ze in de kassa. Zo, dan ben ze hier. Ja. Oh. Nou, die van nu wordt wel leuk. Zal ik even wat was ik opvouwen? Nou, zaken. Het goed is maar te klein wezen. Pak hem er eens even uit. Ja. Goed. Gaan we een stukje boeten, hè? Ja. Hoe jocht op, Arre? Pak mij maar even pandjes en bestek. Ja. Taart. Oh, jongens. Het zit er wel lekker uit. Het eerste stukje. Jazeker. Het is dient, hè? Maar het eerst het randje een beetje... Zo. Maar even een beetje zo. Een rondje om. Dat is wel alles droog. En dan? Nou, maar ze moet je even klikken. Hier een beetje stil. Ja. Helemaal verder. Verder. Ja, zo. Ja, dat krijg je Nou kan ze me omwaait tellen. Niet waar? Oh, Nou, lekker. dit is maar bij die maar holen. Oh, dan maakt er een stukje zaak, Thomas. Mag ik dat wel? Ja, Nou, een grote met dat, hè? dat is misschien wel handiger, ja. Hoe groot? Nou ja, dan maken ze eerst een streep en dan een kruis en dan nog eens een kruis? Goed drukken, hè? Drukken, een beetje drukken. Met de bodem met ook dwars erop, hè? Ja, dat doe ik. Nou. Ja, hij Dat zei liep een stuk, dat dan kun je er liep echt door de bodem in. Nou, tel hem maar. We gaan gewoon even om. Dat is wat makkelijker. Oh ja, dat is een goed idee. Drukken, kom op. Beetje wiebelig, hè? Ja, goed zo. ja. Oeh, dit ben mooi. Hoe denk je dat met de honden? Hey. Ja. Hey. Had er zin in, Hildo? Wat krijgen we taart? Mijn voetbal. Taart? Lekker. Welke was dat? Die is groot. Die. De grootste? Ja. Oh, lekker. Oh, dat zijn echt joekels. Oh, zak. Nou, Sjummer en hoe virus komt. En dan was iets de rest maar als toetje op. Zullen we dat nou praten? Ja. Nou, maar neem die lidsen maar gaat denk ik. Ja, moet je maar gewoon een beetje gewoon normaal. Lekker, Hildo? Oh, lekker. Nou, lekker eten, jongens. Nou, jongens, wie kan lekker taart eten? We hebben een heerlijke dag, jongen. Ik ga het spul van het vrouwtje naar de badske gebracht. Ik had de jaren met zaken, de peeskviering en een lekkere taart maken. Dus ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En een nieuwe chitvlog. Hey! Oh, nom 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 nom. Ah, bofkant.